De richtingaanwijzer zit net links, maar zit rechts. Ligt het door los, valt er automatisch dicht. En het stokje in het stuur, dat is de toeter. Dan zit hier het knopje voor het elektrisch handbediende raam. Ja. Of wat zit er alle gedeeld bij? Ja, nou, de sleutel omdraaien. Is dat zo? Ja, sleutel. Ja. Omdraaien dat ding. Koppeling ik in. Nee, er zit geen koppeling in, nou. Dit is een spontane actie van Arnold Wundering. Wij zijn vorig jaar met onze medewerkers een dagje met Dagvies op stap geweest. En toen zei hij van, daar hebben we een grap van, hè? En toen is dit ontstaan om dit met onze bewoners te doen. Dus vrijwilligers opgetrommeld. Wij starten straks met de Dagvies en dan gaan we een tour maken. En dan gaan we halverwege de tour ergens lekker even een hapje doen. Het is fantastisch, toch? Ja. Ik bedoel, het hele dorp leeft bijna mee. Iedereen staat even buiten en maakt foto's. En vrijwilligers vanuit het dorp. En dit is gewoon fantastisch. Het is geweldig. We hebben het ook maar 3 dagen van tevoren hebben het gemeld. Ja. Hè, want de meesten hebben geen tijdsbesef. En dus we melden het kort van tevoren en dan zie je de spanning al stijgen. Ja. En dus het is een mengelmoes van spanning en een hola-die-stemming. Ja. Beetje zinnen. Even ergens een bakje koffie drinken. Ja. In een restaurant of aan die kant of aan deze kant. Gezellig nou, Dirk? Gezellig Ja, even. En wat vind je van die auto's? Mooi. Ik ga met Klaas met deze auto op met die auto. En de gele, Dirk? Met die gele. Ja. Vind je dat een mooie Niet kleur? met die. Nee, met die. Met die gele. Ja. Ja, heel mooi. En knie lekker in het hokje, lekker wetterjan. Nee, niet het hakje. Ja. Nou. Maar die hoeft niet maar, die moest wel even bij filmster spelen. Wat denk je dan? Slow, slow. There's no need to hurry. Slow, slow. Nou, 3-4 meter, maar voor de rest, het is gewoon schitterend om het mooi te maken. Ja, op deze manier. Ja, en jongen niet volle teugen. Super. Slipping through the days these days. I'm passing from world to world. Ja, het is immens. Ik zie die vrijwilligers, die zie ik vol trots rieden. Ik zie elke bewoner, die zie ik steeds meer luidjen, steeds meer genieten, wuiven, blij. Het is gewoon, het kan net betalen, zo mooi is het wel. Ja, goedemorgen Niek. Het is met Pieter de Vries van de Stuntshow. Heb jij de posters en stroken al ontvangen of nog niet? Ja. Ja, precies. We hebben nou de eerste testritjes maken met die kleine mini-stuntman die vanavond hier de vuursprong uitvoert, de tijgersprong. Je weet toch, die is net nieuw in het programma, ja. Die motor is er niet zo, moet een beetje... Ik ben Pieter de Vries, ik ben manager bij Stunt Movie Production. Het is een bedrijf met die stuntshows doet, al meer dan 40 jaar, met auto's, quads, motoren en natuurlijk grote monstertrucks.
En hoe komt een jonge jongen uit de Westerijn bij San Bedrio? Ja, via een vriend van mij ben ik erin rollen en het is begonnen met heel erg de website bijhouden. En nu doe ik eigenlijk alles. Het hele management, alles wat er in Nederland gebeurt. En riest dan ook in die stoere auto's? Nee, dat laat ik onder professionals hoor. Dat ben echte stuntmannen en zij weten hoe ze daar naar rijden moeten. En ik beperk me tot mijn eigen ding. Ik ben Gino Winter. Ik ben leider van het stuntteam Stunt Movie Production. Ik ben de derde generatie uit onze familie. En mijn jongens zijn in de vierde generatie. Al meer dan 45 jaar geleden is mijn opa met stunts begonnen. En hoe komt een stuntteam in contact met een Friese jongen? Ja, weet je, al die jaren geleden waren we vaker hier in Friesland. En Pieter doet vroeger al voor ons foto's. Ja, hij was een echte fan van de show. En dan doet hij onze website deed hij dan een keer. Ons een beetje helpen daarbij. En ja, en dan dacht ik, vraag hem maar of hij misschien zin had zo'n tournee als manager te doen. En dat vond hij wel leuk. Je loeken 8 maanden met elkaar op. Dus ja, je delen eigenlijk alles met elkaar. En dan beschouw je me toch wel als een soort tweede familie. De reizende wereld had mij altijd al lutsen, van liets af aan. Altijd naar circussen daar en ja, dit kerst eigenlijk wel bekend als een soort reizend circus, alleen dan met auto's. We hebben hier nog 4 shows in de week, 100 shows per uur en we zijn op 3 verschillende locaties in de week. Heeft er nog zelfs een wat stoere auto? Nee, ik ga gewoon maar een normale Citroën. Goed. Gelukt!